Hallo, dit is Kik TV en we gaan vragen aan de mensen wat ze vinden van de HEMA die hier in de zomer komt. Hoi. En wat vinden jullie ervan dat de HEMA in Oostweg komt? Goed idee. Vind je het ook een leuke winkel? Zeker. Ze hebben van alles. Een aanvulling voor Oostweg. Ja. Hoi. Hallo. Wat vindt u ervan dat de HEMA in Oostweg komt? Nou, dat vind ik heel leuk. De winkel erbij, er zijn hier al zoveel winkels gesloten. Dus er mag nog wel een winkel bij. En de HEMA is altijd leuk. En wat vindt u van de HEMA die hier in Oostweg komt? Ja, als er nog een extra zaak bij komt, is het altijd goed natuurlijk. Zou die dan er ook vaker naartoe gaan? Dat ligt er helemaal aan wat het assortiment wordt. Zo, dit was het weer. Ja, ik vond het wel fijn dat iedereen het leuk vindt dat de HEMA in Oostweg komt. Doei en tot de volgende